Voor mij is blijven bewegen het allerbelangrijkste. Begin april namen we een kijkje bij de eerste training van het Parkinson-boksen in Oostburg. Een initiatief om mensen met Parkinson in beweging te houden en ze te helpen met het trainen van het brein. En om te zorgen dat de trainingen ook daadwerkelijk nut blijven hebben, zijn er volgens Mariska de Man wel een aantal dingen veranderd in die afgelopen 9 weken. De intensiteit van de les is veranderd. Vorige keer was het echt aan één stuk door. Maar al gauw merkte ik dat dat eigenlijk te zwaar was. Mensen gaven het ook aan, gelukkig. Dat het alleen maar staan en boksen en bewegen gewoon heel intensief is voor ze. Vooral ook omdat er veel dingen bij zitten dat ze hun brein gebruiken. En dat maakt het voor hun extra zwaar. Dus vandaar dat je nu ook gezien hebt, we hebben meer op stoelen gezeten. We hebben meer de stoelen gebruikt. En dat werkt eigenlijk heel goed. Voor deelnemer Anton van Donkelaar bevalt het tot nu toe erg goed. Ja goed, het is wat ik ervan verwachtte, dus ja, voor mij is dat prima. Buiten alle andere dingen die ik dan nog doe om mobiel te blijven. Toch merkt Anton weinig verschil vergeleken met 9 weken geleden. Al is dat in dit geval niet heel negatief. Ja, voor mij blijft het eigenlijk behoorlijk constant. Dus ik merk daar niet zo heel veel verschil in. En ja, ik kan gewoon nog alles doen. En met bepaalde dingetjes moet je dat dan wat meer doseren. Maar op zich kan ik het nog allemaal. Is dan juist de voornaamste winst dat het stabiel blijft? Dat is altijd de beste winst, hè? Dat is de beste winst die je kan hebben in dit. Ze zijn met elkaar bezig. De bokslessen gaan beter, zeg maar, het boksen begrijpen ze beter. En langzaam maar zeker maken ze stapjes in conditie, maar dat zijn geen hele grote stappen. Met name wat ik heel belangrijk vind is plezier in het bewegen. En met het plezier in bewegen zit het wel goed. Ze zijn enthousiast, ze vinden het leuk, ze geven ook terug dat ze lekker bezig zijn. Die interactie met elkaar helpen. Je zag ook dat ze elkaar gaan helpen met hun handschoenen aantrekken. Ja, ik vind het al een echte eenheid aan het worden en dat is belangrijk. Voor wie nog niet meteen staat te springen om te gaan boksen, heeft Anton nog wel een goede tip. En zwemmen is daar ook een hele goede voor, want dan gebruik je zowel je armen als je benen, als je lichaam, als je hersenen, omdat die de bewegingen moeten coördineren. Want anders verzuip je, om het plat te zeggen.